Er is geen gebruiksaanwijzing bij. Nee. Dus dat hebben we zelf uitgevonden, maar we passen elkaar. Ja, hè? We hebben respect voor elkaar. We lijken praten met elkaar. Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandegem. Wat gist u de kant uit? Ik het heel trein, dus ja, of jou nou voor. Zet in het kopje. Deze stond ben vroeger van uw Beppe werd, dus zetten we altijd nog op. Maar uw Beppe toen overleden werd, toen hadden wij een heleboel spullen van de familie gekregen. Bankstellen, kasten, meubels. We hebben even versleten en de zon en dan net versleten. Mag u heel als jongen? Ja, dat zit op wel allemaal in. Ja, in die naaie vrouw mee, daar ga ik op en hetzelfde type herinnerd. We gaan nu precies hetzelfde. Ik kom geregeld dus even langs, hè? Even zien hoe het hier met de man gaat. Maar ja, het zocht op televisie ook wel, hè? In Heer en zo, daar komen ze geregeld voor. Dan zitten ze weer achter de verhaal aan. Ja, daar hadden wij geen tijd voor zelf. Nee, maar het wil nog net echt met de vrouw. Nee, het wil niet met de verhaal. Ik snap het net, ja. Nee, want ze zijn best wel leef. Ja, ze zijn al op leeftijd en, Ja, hè? ja. En ze kennen echt wel wat, dacht ik. Jawel. Zo het net? Ja, ik denk het wel, ja. Jullie hebben vroeger altijd bij hun werken? Ja, een hulpskop van de boerenhulp. Oké. Ja. Maar Nee, hoe lang is dat lien dat jou daar werken had? Een jongetje in 88 denk ik. Oké. Ja. Ja, toen waren we in de huide overleden die hier. Ja, 8 jaar had ik daar omslaan bij hun. Zie je, dan kwamen de mannen die kwamen van school en die zeiden nou, vakken wat nou maar voort. Hoe vind je dat ze het nou doen? Ja, ze pelen bovendom. Ze moet ik wat werk doen, hè? En dan moet ik wat verzinnen weer. Ja. Of net? Nou, Hier ze wel aan het werk. jawel hè? Dan moesten ze wel aan het werk houden, hè? Want anders waren ze vervelend. Ja? Ja, zeker. Wie wil een mooie tijd? Maar mis je het net? Het werk? Soms wel, als dit waar wat is en de boeren die zijn aan het skudden of in het heer, dan denk ik, oh wat roept dat wel lekker. Hè? Dan denk ik, boer zal wel even weer op het trekker stappen. Maar ja, het zit er net in. Die boeren had paard en ik ben op paard. Was hier erbij wat een paar zo. Dat gelijk waar. Dat is een gauw links en rechts zijn ze gaan. Daar ben ik nog een jongetje en heel hier een roei. Dus Je kent elkaar wel eens even, jij de kreeg. Ja, Render die komt hier al 20 jaar. Zo. Elk weekend. Nou. Ja, het had niet meer op Oost. Er is geen gebruiksaanwijzing bij. Nee. Dus dat hebben we zelf uitgevonden, maar we passen elkaar. Ja, hè? We hebben respect voor elkaar. We lijken praten met elkaar. Ja, Bijzonder. we bewijzen met elkaar. Ja. Wat maakt hem nou zo speciaal dan? Peter is Piet. En Peter is alleen van hemzelf en nooit een hoor. Dus ja, zo ben ik eigenlijk. Ik zorg ook naar mezelf. Ik zet mijn bedrijf rond, ik me Render. Ja. Ik moet er aan denken dat al die liters die hij mogen had, dat ik dat eigenlijk nog zelf dan maken hier. Het helpt mij een stukje vrijheid. Ja, ik zal wel even wat aan hebben. Mooi. Ja. Wat valt met haar? Treinwaskers. Mooi. Ik ken het wasken van buurvrouw Joke. Want die had problemen met de hen. Dus, Oh, dat is lijn net. nee. U is leed wel terug. Ja. En dan zei ik, zie mij mee vandaag. Oh, En die ken ik nog van vroeger. Ja? Ja, die was boervrouw. Ik paste vroeger wel op jullie mansjes. Nee hoor. Ja. Nou, hoe wie dat? Nou, dat weer prachtig altijd. We zijn mooi naast elkaar. En zo gaan we altijd een beetje contact houden. Maar joh, ben je hier nou ook in de buurt? Nee, bedaard. Oh, Ja, dan kom je hier om de eikens op te halen? Ja, even op fietsen. Oh. Ja. Maar meestal brengt papa, Ja. hè? Ja, oké. Dit is wel heel toevallig. En deze broers en mem, die weten alles. Ja, die ga goed wat kunnen. Ja, Ja, ze zijn wel van nice, hè? ja klopt. En de ja. nijtjes, ja. Ja, klopt helemaal. Ja. Ja. Ja.
Ja, het zijn leuke jongens. Ja. Ja. Ja, ik zou ze nou wel een leuke vriendin te hebben willen. Jawel, hè? Ja, ja. Het wordt tot hier, hè? Ja, ik voel het wel, ja. Is die al hier nog? Ja. Oh, die zit hier nog. Nou, Ja. Nou, ik ga even, dus ik ga even daar zitten. nou, als ik doe het even eerst nog naar beneden. Ja, dan over naar beneden. Nou, mooi. Ja. Hoeveel aaien heeft er nog een dag? Maar we zijn op 90, maar van de winter zie je op 100, op 105, op 110. Maar ja, die jaren hen ben nooit een zakje in, dat is al wat binnen. Als je ik door de hen in tappen, als je dat met hen van hier, van oktober, en die hen gaan ze in augustus voor. En dan als ik dat hok wil leggen, dan komen we naar hen erin en dan doe ik al weer in tappen. Oké. En Fort is dan... Nou, dan gaan ze weer eruit en dan komt oktober weer naar erin. Maar Fort is naar de slachterij? Of? Ja. De slachterij naar Donriep dan van de meer. En we doen zelf de hen ben ik different. We kunnen de hen net meer verkeerd om consumenten in de winkel bij hun, want ik ben het ZZC bij hun. Oh, zo. Oké. Dus dan moest je zelf wel hier op eten. Ja. Oh. Dat doen we nou ook al dit en dat. En dit ben mijn soep hen. Zoals je die hen doet. Ja, Een beetje goedkeurd en alles, inpakt en alles van 51. Had ik de slag te letten. Nee. Ja, nou dan kun je toch zo dat je die hen net ook zelf opeten. En ze merken dan lekker. We eten dus elke week in. Ja, joh. Ja. Van 51, dus dan kun je dan zelf net van slag zien. Hé, maar is die altijd al in de put? Ja. Geet volle bij de hazen alleen een keer lekker hudden te jaren, want de ene zwet is zweer, een lang verhaal en dan maak je foute ding. En te keren mijn foppen in de put? Wat zei je? Zo te keren mijn foppen in de put? Nee, maar pap in een rudde roeg houden. En ik ben krijgt en ik ken wat hudder. Moest zelf net boer wezen? Op zich wel, maar met twee keuzes. Dat mag je nog een boer met een vrouw ziekje. Dan kun je nog een boer worden. De boerinnen die je nog zien worden, ken ik boer zien worden. Ja, en dan zoest het hem wollen. Ja. Ik hoef net meer te leren, dus ik ken dit al. Ja. Maar ja, goed, een eigen bedrijf, dan is het alweer oren verantwoordelijkheden natuurlijk. Ja, maar zien worden mijn eigen nekken, voor de mijn nekken, maar je kwaliteit ik al even. Dus ik kom dit ook op deel. Volgens zo'n vrouw die er een boer ben. Maar die keer met geld erom ben komen. Ja, als ze zo'n vrouw treffen, dan hoeft niet meer in leen worden, dan kun je op een plaats werken. Nee, je gaat net knippen. Nee, maar als ik dat kachel zat, je ook zeggen van, nou, ik kan er net vol van vernielen. Ja.